als de darmen niet goed werken door bijvoorbeeld de voeding of doordat ze wat verkeerds hebben gegeten, ja, dan merk je dat net meteen. Dan hebben ze diarree of ze kunnen niet goed poepen. Of... Als de gezondheid niet goed is, dan komt er uit die darmen ook weinig goeds. Ja, aan de poep zie je hoe het met hem gesteld is. Je merkt wel snel als er bijvoorbeeld, je hoort de darm ook. En dan weet je of ze eruit moet of dat ze niet lekker is. Ja, ik denk in ieder geval dat het natuurlijk heel belangrijk is als een hond goede last heeft, dat hij dan ook heel gezond kan zijn. En als het heel slecht is, dat dat dan wel heel veel kan zeggen. Dat als een hond echt wel langer dan een week heel slechte ontlasting heeft, dat je dan wel naar de huisarts kan gaan of zo. Ja, dat denk ik wel echt. Vaak is de ontlasting wel een kenmerk. Als de voedingsstof niet goed wordt opgenomen, zie je dat de ontlasting wat dunner wordt. Daarnaast is ook de vacht heel erg belangrijk. Ze zeggen niet voor niks, de vacht is de spiegel van de gezondheid van de hond. En hoe sterker de weerstand, hoe meer glans er ontstaat in de vacht en hoe mooier de ontlasting de hond heeft. Kortom, je kan aan de ontlasting en de vacht van de hond zien hoe gezond je hond eigenlijk is.